og rechts. Ja, hoor eens, hier hebben ze het. Jullie ook nog? Ja, meneer. Ga nog in de midden, aan de rechts die wegkomt. Zo vriend en heerste zijde, wie bewaakte het getting. Vasteloven schoven, ieder in veilige sput. Op sloten en op pleinen, dikwijls mooi op dat pit. Gaat-ie? No, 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 schat jullie? Ah, lekker. Wat er gaat? Jezus, wat Nossa